Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky & Friends begonnen. Ik kom oorspronkelijk uit Voorburg, dicht bij Den Haag. Daar ben ik opgegroeid. En vanuit daar ben ik naar Rotterdam gaan verhuizen om daar te studeren. Commerciële economie, sport, marketing, management. We moesten daar een onderneming starten. En vanuit die onderneming moest je een product in de markt zetten. Sportsokken heeft iedereen natuurlijk nodig. Ja, uiteindelijk hopeloos gefaald. Die sokken liggen bijvoorbeeld op bij mij in de kast. Ik denk dat ik snel ook de focus verlies als ik iets niet meer interessant vind. Ik moet gepakt zijn door iets en het kan een uitdaging zijn van dit moet gefixt worden, er moet een product komen. Hetgene wat mij aansprak bij Incentro was dat zij een bepaalde tone of voice hadden. Jij kan hier het verschil maken. Vooral op het gebied van online e-commerce. Dus ik denk dat de match heel goed is. Ja, en daar word ik gewoon enthousiast van. Mijn hobby's. Ja, sinds kort dus een passie voor whisky. Voor een maat van mij moest ik een verjaardag organiseren. Hij houdt van whisky. En we wouden een soort van whisky tasting organiseren. En ik was nou wel op zoek naar een soort van ervaring. Maar dat kon ik online niet vinden. Nou, toen dacht ik eigenlijk van dat kan veel beter. Het kan veel vetter, veel exclusiever. Ik had gewoon een bepaald idee in mijn hoofd. Een tof exclusief doosje. Dan doe je het open, zie je mooie whiskies. Ik heb geen idee hoe het werkt, maar ik ga het in ieder geval uitzoeken. Ik ga die kennis opdoen om het te doen. En dan heb ik wel achteraf het idee van ik heb het wel gewoon gefixt. En ik vind het vooral ook leuk om mijn kennis vanuit Incentro ook toe te voegen aan het hele Whisky & Friends concept. En dat is voor nu maar een beetje mijn uitdaging. Ik geloof er gewoon heilig in. Wat kan er fout gaan? Ik had gewoon een bepaald idee in mijn hoofd. Een tof exclusief doosje. Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky & Friends begonnen. Ik dacht van oké, ik moet ergens bij beginnen. Laat ik maar gewoon een aantal kistjes bestellen en kijken vanuit daar. Ik heb zelf nog die houten kistjes geverfd om dat exclusief te geven, dat donkere. Dat was mijn idee erbij. Een mooi goud logo, wat een beetje opvalt. Persoonlijke brief. Een mooie lakzegel erop. En zodra je hem open doet, moeten eigenlijk de whiskyflesjes omhoog komen, zodat die echt in je face staan. De vraag daarbij was van hoe ga je die bottles daar vast in zetten? Hoe blijft dat vastzitten als je dat verstuurt bijvoorbeeld? Nou, dat was hem allemaal net niet. Als dat kistje niet klopt, dan heb je ook misschien minder motivatie om verder te gaan. Ik heb een aantal mails uitgestuurd. Geen echte hoop erop gericht. Maar vervolgens kreeg ik dus een mail terug. Ik had er niet zoveel van verwacht, maar toen ik dat mailtje opende met het filmpje van het kistje, met dat lifting mechanism, noemen ze dat mooi. Dat is precies wat ik in gedachten had. Dit is hem. Dit is hem echt. Het is echt al, denk ik,
60-70% van het product. En dit is de start. En nu is bijvoorbeeld de volgende stap de virtuele proeverij. Deze man moeten we hebben hiervoor. Dit is hem. Dit is hem echt. We willen een virtuele proeverij ervan maken. Deze man moeten we hebben hiervoor. Dat filmpje, als dat staat, dat lukt, dan heb je alle ingrediënten om het te laten vliegen. Jules is een goede vriend van mij sinds vroeger. Zijn vader is echt de grootmeester op het gebied van whiskies. Het is echt een figuur zelf, echt een uniek figuur, die komen niet vaak tegen. Heel erg wel bespraakt. Die denkt ook goed na over wat hij zegt, hoe hij iets uitspreekt. Met een bepaalde interesse in whisky. En dat merk je ook echt als hij erover vertelt. Daar waar hij de grootste bolling van het glas ruikt, die doorsnede, dat is dan precies een dram. Sla je eruit, gooi hem eruit. Slaantje vast. En überhaupt gewoon met die gasten zijn en een whiskietje drinken, dat is het mooiste ervan, denk ik nog. Van water ga je roesten, van whisky daarentegen niet. Dus we hebben echt nagedacht, oké, wat willen we vertellen in die virtuele proeverij? En welke whiskies passen daar precies goed bij om dat verhaal te ondersteunen? Dus dat is wel echt een mijlpaal. Ik vond het echt heel tof om dan daarmee aan de slag te kunnen. Zullen we een poging doen? Waarde vrienden, welkom bij de proeverij van Whisky & Friends. Een uitstekende eerste stap om nader kennis te maken met whisky in allerlei verschillende verschijningsvormen. Ik denk dat we hem nog een keer moeten doen, misschien. In allerlei verschillende verschijningsvormen. Is dat wat? Waarde vrienden, welkom bij de online... Nee, wacht even. Waarde vrienden. Nou, dat moet al over. Dus ik ga gewoon een verwoede nieuwe poging doen. De kweeg in ons beeldmerk hebben opgenomen. Nee, het waarde vrienden moet anders. Ik neem nog een slok in, dat is spraakwater. Over. Waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden. Nou, die ging bijna goed. Nee, die was perfect. Oh, echt waar? Stop met praten. Hoeveel centimeter celluloid zit er nog op? Dat filmpje, als dat staat, dat lukt, dan heb je alle ingrediënten om het te laten vliegen. Ik denk dat we hem nog een keer moeten doen, misschien. Hoeveel centimeter celluloid zit er nog op? Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky & Friends begonnen. Dit is de tweede sessie die we volgen en deze tweede videoshoot moet uiteindelijk de beste opnames ever opleveren. Dat zat hem voornamelijk in mijn aandeel hierin, dus de teksten moeten niet vloeiend uit de mond lopen om nu de opnames te voltooien. Nou, ik heb gemerkt dat het vorige keer iets minder soepel ging. En dat had Vlaanderen te maken wat waarschijnlijk te veel vasthield aan de tekst. Dus we willen dat nu even lekker loslaten. Ik ben voornemens om helemaal los van de tekst eigen verzinsels te Top. En volgens mij heeft nu ook 2 camera's, waardoor het ook makkelijk is om between shots boven te gaan. Precies. Ja. Salut et slán je va. Proost! Zeker, slán je va. Oké, ze stemt op de set.
De Irish Tears, sorry, overnieuw? Wacht even. Begin maar gewoon helemaal goed zijn. Ja, Writer's Tears is natuurlijk een vreemde naam voor een whisky, maar die laat zich verklaren door het feit dat deze whisky voornamelijk werd gebruikt door schrijvers die te lijden hadden onder een writersblok en echt niet meer wisten hoe ze het moesten beginnen of hoe dan ook het blank papier moesten bezoedelen met hun tekst. Dus vandaar de naam Writer's Tears. Zij namen behoorlijk wat van dit goedje in en dan kwam het weer vanzelf op gang. Voor het schrijven van dit script hebben we er trouwens ook behoorlijk wat van gebruikt. Ik zal je laten zien hoe we dat deden met barman Jules. Cheers! Een slantje van. Dat we maar veel mogen innemen. Ja, die Writer's Tears. Dat wij dat script hebben geschreven met behulp van zoveel vocht. Dat is toch wel merkwaardig. Ja, zeker. Ja, dat was echt afsluiten, denk ik. Ja, maar ik vind deze methode veel beter, jongens. Hadden we veel eerder moeten doen. Ik dacht dat die... Nou, ik struikel niet meer over mijn woorden. En... Ik kwam niet eens op mij, ik dacht wat was het? Jongens, proost op deze succesvolle sessie. Zeer geslaagd, jongens. Zeer geslaagd. Slaantje vast. Slaantje van. Proost op deze succesvolle sessie. Zeer geslaagd, jongens. Zeer geslaagd. Slaantje vast. Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky and Friends begonnen. Dus ik ben er nu ook denk ik een jaar mee bezig. En het product moet gewoon kloppen, het moet gewoon perfect zijn. Dus we nemen onze tijd ook wel. Dan heb je wel een goed product, heb je een uniek recept. Dat vind ik gewoon leuk. Het proces als zich is gewoon heel tof. Ik denk dat het wel iets te maken heeft met trots. En ik denk dat het heel goed past bij de cultuur vanuit Incentro. De missie blijft hetzelfde en dat is vrienden bij elkaar brengen door het delen van een passie. Dat maakt Incentro denk ik ook wel uniek. Je moet ook eigenwijs zijn, je moet ondernemend zijn, maar je moet ook wel een stukje expertise hebben. Ik denk dat als je gevoel goed is, als je denkt van nou, het is wel tof om te doen, dat je gewoon moet gaan doen. En als dat uiteindelijk niet bevalt, dan ga je gewoon iets anders doen. Er wordt altijd een soort van druk opgelegd, denk ik, van ja, je moet kiezen, je moet een keuze maken. En je hebt het idee dat het gelijk bepalend is voor de rest van je leven of zo, terwijl dat helemaal niet zo is. Oké, de angst om te falen speelt misschien altijd mee. Maar als je eenmaal ervaren hebt dat je het gewoon moet proberen en gewoon kijken waar het schip strandt, dan zou je het ook vaker doen, denk ik. Dus dan ben je er ook gewoon continu mee bezig. Ik heb al veel mensen gehoord die het graag zouden willen afnemen. Goedenavond, Whisky and Friends. De bestelling staat klaar. Ik zie het wel voor me, ja zeker. Hallo? Je bent je gevoel achterna gegaan. Dat vind ik het tofste. Ik moest ineens heel veel nieuwe dingen leren die ik nog nooit eerder had gedaan. Maar het heeft me niet gestopt om het gewoon te doen. En misschien is dat nog wel belangrijker dan slagen. Dat je echt iets nieuws misschien over jezelf ook hebt geleerd. Hè? Dat is natuurlijk ook heel belangrijk.